is helemaal niet. Wat in gebeuren. Wat ik gebeuren. Dit is hem. Hier mag het mij gebeuren. Ja, hier gaan we 2 uur werken. Dus ja, we gaan een camera maken die in de nacht schenken. En nou, dan wordt ik bewijzen hoe goed hij doet, ten opzichte van oren en hoe die functioneert. Dus er wordt een omgeving gehad die zelf onder controle heeft. En dat is deze Starlight Room is dat worden. Dus die is heel donker. En daar kunnen we zelf het licht in ombrengen. Deze mensen die gezichten die staan hier dat is gewoon voor u, zullen we zeggen, om een beetje dat snapt best en just. Maar waar het dus eigenlijk om gaat als bedrijf is van tot hoeveel, tot welk detail, tot welke streepjes kunnen wij zien. En wij zitten ongeveer in deze regionen. Nou, en andere camera's die horen ongeveer hierop. Dat is een stilstaand beeld. En dat is op zich wel interessant. Maar waar het u om gaat is, kunnen we in de nacht beweging zien. Dus kies met hele lage lichtniveaus, kies beweging nog zien. Nou, dat testen we met dit apparaat, kunnen we straks laten zien laten. Dit draait room. En dan, nou ja, want er zijn heel soort alternatieve technologieën en die doen gewoon de sluitertijd omheen. Dus dan kiest misschien met zijn camera wel bij het cement op de voegen van een gevel zien. Nou, dat is hartstikke mooi. Maar op het moment dat er een aankomt, ja, dat is juist één grote veeg. Nou, dat wou hij net. Tijd om te testen. We doen het licht uit. En dit zucht dan uw camera. Niet. De cameraman beziekt het nog maar een technisch foefje. Het beeld wordt er net beter op. De striks van Sius krijgt wel beeld duidelijk te zien op deze monitor boeten de testromte. Maar ik wil meer. Dus we zullen binnen een interview doen. Ja, we kunnen in het donker een interview doen. In de nacht. Mooi, maat. Ja, nou, dan, maar altijd de eerste keer wezen. Ik zie het niet. Nee, ik moet er in, hè. Hoe uniek is dit, Gerrit? Nou, de combinatie, dus van dag en nacht, dat is uniek. Dat is er gewoon niet in de wereld. Ja, ik heb het net over een maatje. Echt uniek op de vraag? Ja, dat klopt. En nou joert de presentatie om waar? Ja, nou de kamer die wij maken, die kan echt beroep worden voor high-end, dus voor high-impact infrastructurele objecten. Dus dat kan vliegvelden, ambassades, maar dat kan ik oliepijpleidingen in Boetenland wezen. En daar kan die vertappast worden. En dus de private ondernemingen die hebben interesse en de overheidsinstellingen hebben interesse. En daar gaan we jood in. Wat vielst? Ja, jongen, nou gaat het. Ja, wist natuurlijk nooit zeker dat hij gaat hij het wel dwaan, is hij wel zo goed. Die twijfel dat zit gewoon niet meer, die haast altijd. En dan denk je van, ja, we moeten het beste van dit en het beste van dat en dan moet het goed komen. Maar dat moet ik nog maar goed komen. Nou ja, nou is het zover. Ja, ze heeft een heel soort energie. Ja. We zijn pas aan meten. Oké, maar de camera. Hè? Die komt voorin? Nee, de camera zit in die koffer, hè? Ja. Een enorm kapitaal wat je nou laat. Ja, door dicht. Hoppakee. Waar gaat de reis naartoe? Nee, Soesterberg. En mooi waar hebben we hier contact? Mijn meest van de overheid. Mijn meest van de overheid. Ik kies net specifieker op ingaan. Nee. Omdat? Dat mag niet. Ja, dat is een afsprutsen. Dat is economisch vregen. Dus, je houdt wel on op wat voor niveau je hem zitten? Ja, dat denk ik wel, ja. Dat is ook wel spannend, ja? Wat maakt het spannend? Nou, het is ook wel een beetje jongensboekachtig wel eens, hè? Ja, viel dat zo? Ja, dat vind ik wel, ja. Ik vind het echt wel mooi. Dat klopt. Wil je hem oestjelp maar ombieden? Ja. Maar hij is nou een kleer, dus dat is een beetje het probleem. Dus daar ben ik altijd vrij duidelijk in. Dus hij moet echt kleer wezen. En dat is gewoon niet al hier. Ja. En dan is het te koop. Dan is het te koop. Ja, dus we kunnen nou net oorlog achterom vliegen en dat doe ik net. Hij moet eerst goed.
Dat is ook wel een beetje een uitdaging van u om aan te tonen waarom die van u zo goed is. Maar het is eigenlijk wel heel eenvoudig. Wij hebben de allerbeste technologie. Dus wij natuurkundig de allerbeste technologie van nachtzicht. En wij de allerbeste technologie van kleur. En dat hebben we gecombineerd in één camera. Dus vanuit het technologisch oogpunt ben we al de beste. Nou, dan ben er, de zijde is van natuurmonumenten, die liet ik wel eens een camera, die zet in een vossenhal. Stik donker. En daar is het hartstikke donker, maar dan kun je toch die jonge vossen zien. Nou, dat is hartstikke mooi natuurlijk. Maar die camera die broekt infrarood om bij te luchten. En infrarood is net zichtbaar voor de mensen, maar wel voor bijvoorbeeld, het is wel detecteerbaar voor mobiele telefoons. Ja, en die techniek hebben wij net nodig. Dus onze camera is stealth. Dus onze camera is net zichtbaar. Dus wij gaan die camera's gewoon ophangen. En dan heb je geen bijlichting nodig, als je verder niks nodig. En dan kun je toch in de nacht en hoe je mensen identificeren. En dat maakt het uniek. Je kunt je voorstellen als die in een grote stad best staat altijd wat omgevingslicht. Ja. En dan kunnen wij misschien, dat weten we net heel zeker, dan gaan we nou dus testen. Dan kunnen we misschien nog kleurtje en 24 hoerenduis. Ja. Zo. Ja, dat is wel super stoer. Ja. En dan dat het dan echt heel donker wordt, dan schakelen we om een zwart-wit en dan zien we alle details. Maar als ik er dan mooi donkere kleren iets doe wat net mooi, dan door die camera's ben ik dan te herkennen. Ja, het logo op het shirt of op de hemd of het bed. Ja, oké. Ja. En kist en mooist dit nou om alle partijen verkeepje, want kan ik voor hele oren doeleinden broekt worden zelfs. Ja, de bad guys kunnen ik broeken. En dat mij net. Dus dit valt onder het Wassenaar-convenant. Dus de budget, maar er zit defensietechnologie in. Dat ken ik dat kan ik in verkeerde handen rijden. Dus ik had er al voor tekenen dat ik mij net samen verkeepje. Dus ik maak alleen maar om bepaalde landen verkeepje en ik een aantal landen expliciet net. En als ik het mij neem naar het boekland, dan mag ik de taststemming voor vreten. Dus ik mijn taststemming heb naar het boekland te brengen. En ik mag de taststemming krijgen om het aan een persoon, aan een individu, aan een bedrijf te verkeepje. En die mag er niet voor tekenen dat zij net trof verkeepje maken. Dus je zit al hier speciale regels op. Goed, je mag naar binnen? Ja, dat klopt. Cindy. Voor u zat ik hierop, hè? Ja, dat klopt. Je mag net maar naar binnen. Nee. Heel geheimzinnig. Ja, dat klopt. Succes. Ja, dank u wel. Nou! Ja, weer wat tevreden. Tevreden? Ja. Wat zijn ze? Ja, nee, ik ben hartstikke tevreden. Ik kom hartstikke goed. Maar meneer een nacht opnames maken in de rij en dat kwam helemaal prima. Dus missie geslaagd? De missie is absoluut geslaagd. Ja, de volgende hoofdstuk. Wat zul je nou doen? We zullen nou eerst even wat eten. Wat in gebeuren? Wat in gebeuren.